Mijn naam is Rosannie Cooper. Ik ben ANIOS hier op de CMC. Ik werk voor de heelkunde. Dat is dus chirurgie, urologie en orthopedie. Onze taak hier in het CMC is altijd het welzijn en het zorgen van de patiënten. Ook de continuïteit van de patiënten. Het hangt af per patiënt wat je moet doen elke dag. Iedere patiënt is anders. Iedere patiënt moet een andere zorg hebben. Jij moet zorgen altijd dat de patiënt goed is. Als er specialisten erbij moeten meekijken of medebehandelaar worden, ben jij ook verantwoordelijk van dat. Dus een typische dag hier in het CMC, het begint voor ons in ieder geval. 7:15 beginnen we met onze overdracht. Daar kom je te horen van degene die dienst had in de nacht, wat er allemaal gebeurd is in de avond en in de nacht. Als er nieuwe opnames waren, als er mensen die achteruit zijn gegaan, die jij eventjes toch spoed in de ochtend moet gaan bekijken en de beleiden gaan volgen. Nadien ga je eventjes rondlopen of met de dienstdoende of alleen. Naar je patiënten toe, visite lopen, kijken hoe alle patiënten bij zitten. En aan de hand van hun beleid of wat er gedaan moet worden van de patiënt, ga je je taken uitvoeren. Ja, het meest uitdagend zal ik zeggen misschien wanneer je ingeroosterd bent op de SIH. Dat betekent niet dat je SIH-arts bent, maar je wordt ingeroosterd voor de chirurgie, urologie en orthopedie op de SIH. Je krijgt sowieso te weten van er komt een patiënt met een of andere symptomen of klachten, maar je weet nooit in welke toestand de patiënt binnenkomt. Dat is altijd uitdagend, want het kan een hele makkelijke patiënt zijn die misschien niet zoveel heeft of niet toch iets voor de spoed moet zijn. Maar het kan ook een patiënt die heel slecht binnenkomt, die misschien toch niet met de ambulance binnen is gekomen en die meteen en met spoed gezien moet worden. En vandaar moet je een beleidplan en een diagnose gaan opstellen. De leermomenten en alles wat je hier meemaakt, dat is heel interessant. Vooral in onze afdeling, dat is chirurgie, urologie en orthopedie. Je maakt van alles en nog wat mee. Van de simpelste dingen tot de meest moeilijke en rare dingen die je ooit kan zien. Hier op de CMC word je echt goed gesteund. Vooral in je nachtdiensten of in je avonddiensten, ook gedurende de dag normaal, is er altijd een dienstdoende, zowel voor de chirurgie, urologie of orthopedie. Als je vragen hebt qua beleid of qua iets dat er gebeurd is met de patiënt, kan je altijd overleggen. Ook als een patiënt jammer genoeg achteruit gaat op de afdeling, heb je ook een hele goede verpleging op alle afdelingen die meteen reageren en meteen bellen. En wanneer je er bent, want misschien kan je heel ver zijn van die patiënt, maar als je er bent is half van alles al gedaan en dan moet jij ook gewoon verder gaan. En je hebt ook de specialisten die meteen gebeld worden en je krijgt ook altijd hulp en een antwoord van wat er misschien nog extra gedaan moet worden van jouw gedachten. Ik zou echt aanraden om hier op het CMC te komen werken. Ik zou zeggen altijd doen. Het is geen makkelijke taak. Voor mij was het in principe ook moeilijk. Maar na een tijdje komt het wel altijd goed. Je krijgt heel veel leermomenten. Je krijgt heel veel ervaring. Je bent misschien alleen in je diensten, maar je bent nooit alleen. Zeg maar, want je hebt heel veel ondersteuning, zowel van verpleeg en ook van de specialisten. En je bent ook altijd onder begeleiding. Je hebt ook onderwijsmomenten, dat is ook heel goed voor de continuïteit van jouw eigen onderwijs. Dus ja, ik zou het echt aanraden om hier te werken.